Ik vind het leuk werk om te doen. Ja, ik vind het sowieso een mooi werk. Maar nou ja, goed, je ziet in het voorjaar zie je dus alles uitlopen en bloeien. En dan zie je langzamerhand de vruchtjes komen. En dan is het ook mooi als je aan het eind de appels ook kan plukken. Soms denk ik wel eens van, zo'n mooie rode appel is zonde om te plukken. Maar ze moeten er toch af natuurlijk. Hè? Wat plukken jou voorzichtig? Ja, nou ja, appels dat zijn net eieren. Als je dus zo hier in de bak zou gooien, dan heb je dus over een maand allemaal deuken in die appels. Dus ja, dat wil ik dus niet. Dus, het is altijd zo bij appel- en perenteelt hoor. Telers die zijn heel voorzichtig met plukken. En het wordt echt als eieren in de kisten gelegd. Ja, dat wordt echt heel voorzichtig gedaan, soms zelfs met handschoenen aan. Dus de mensen krijgen echt heel gaaf fruit hier bij mij. Als je hem niet zou eten, dan zou je hem echt uitspugen, want het is gewoon zo zuur als een citroen. Want hij moet nog een maand liggen in de koeling. En over een maand is hij gewoon super lekker. Dus nou is hij helemaal nog niet lekker? Nee, nu is hij helemaal nog niet lekker. Hij ziet er wel heel mooi rood uit. Hè. Mensen die hier rondlopen zeggen van, goh, nou, die zijn zeker bijna al plukrijp. Ik zeg, ja, ik moet ze wel plukken, maar ze zijn echt nog niet lekker nu. En ja, 1 gaatje en hij is niet meer te verkopen en dan gaat hij rotten. En als het een klein beetje aangetast is, dan eten wij ze zelf op. Of we doen ze in de sap, zeg maar, maken er sap van. En we hebben ook varkens en die zijn echt helemaal dol op rotte kersen, rotte peren, rotte appels. Dus die vinden het fantastisch als er geoogst wordt. Is dat een oud bennewijn? Wil je allemaal plukken? Ja. Wij halen ze nu dan de oude kinderwagens bij de Wissel in Dokkum vandaan. En dan maken we er een plateautje op en kunnen de plukkers ze gebruiken om de fruit op te vervoeren. Want dat is natuurlijk heel praktisch. Het zijn wel leuke gezichten. Hè? Ja, dat is een mooi gezicht. Ik zeg wel eens tegen zo'n jochie van 15 van... Nou, je had niet gedacht dat je nu achter een kinderwagen zou lopen. Nou, dan kijken ze een beetje verlegen zo. Kijk eens. $14 jaar geleden zijn we hier komen wonen. Tuinieren was altijd al onze hobby, maar nu hadden we dit grote stuk grond tot onze beschikking. En toen heeft mijn man zijn helemaal uitgeleefd. We zijn begonnen hier om het huis en iedere keer een klein stukje erbij gepikt. Totdat de tuin geworden is zoals hij nu is. En dit gedeelte wat u nu ziet is maar de helft. En dit is de andere helft. Maar dit is een fulltime baan? Eigenlijk wel, ja. Maar we genieten er ook heel erg van, hoor. We zijn niet altijd druk. Maar we gaan ook wel eens lekker zelf lekker de tuin rond. Gezellig op een bankje zitten, lekker wijntje drinken. Dat moeten we wel proberen. Want anders blijf je aan de gang. Ja, want je zorgt altijd wel wat er gebeuren mag, ja, volgens mij. Altijd. Ieder seizoen weer. En is het nou klaar? Ja, de tuin is zover aangelegd nu. En nu kan die gaan groeien. Groeien? Groeien. Nou moet hij volwassen worden, de tuin. Zo noemen ze dat dan. Hij is nu nou nog wat puberaal. Ja, niet alles. Maar we hebben heel veel winterschade gehad. En die hebben we allemaal opnieuw in moeten planten. En dat spul moet allemaal weer opnieuw gaan groeien natuurlijk. En daar gaat nog wel een jaar of drie overheen. En dan
Over een jaar of 3, 4 is de tuin volwassen, zegt mijn man. En dan is die helemaal goed. Ja, een tuin is nooit goed. Want je blijft altijd aan het poten en verpoten natuurlijk. Ja. En weer snoeien. Maar goed, dat zijn de normale bezigheden. Maar het wel je hobby wezen, hoor, dan slaagt het net. Ja, het is een uit de hand gelopen hobby, zeg maar. En het is gelukkig, we doen het allebei. En we zijn ontzettend blij zijn we met deze tuin. En wij zeggen ook wel eens tegen elkaar, het lijkt wel of we in één grote volière leven. Zo heerlijk genieten is het. Je hebt je werk ervan, maar ook weer genot. De vijvers, de vogels, de vlinders. Ja, en alles wat er komt kijken. Ja. Ja, het is echt uniek. Tenminste, dat vinden wij.